Hartelijk welkom lieve mensen bij deze video. Ik wil even mijn nieuwe kaarten voorstellen die ik gekocht heb. Creëren vanuit de bron van Petra Stam. En zij heeft ook nog de krachtdieren. Ik zal dan iedereen pakken. De krachtdieren van haar. En de krachtdieren nummer 2. De creëren vanuit de bron heeft te maken met de light language. Waar ik me dus nu meer en meer mee bezig hou. De gebaren die deze mensen met de handen maken, dat begint al bij mij. Maar het spreken, dat vind ik nog een beetje raar. Maar ik heb gisteren een Zoom-meeting gehad met Canada en Amerika. En daar werden er heel veel activaties gedaan. En dat was ontzettend qua energie heftig. Mooi heftig bedoel ik. Dus er is nu weer iets geactiveerd en ik merk dat ik daar toch iets meer mee moet gaan doen. Wat, dat weet ik niet, want ik heb het gevoel dat er iets blokkeert. Dat zal wel aan mij liggen, want ik vind dat toch wel een dingetje om dat dan te spreken. Maar goed, ik heb een afspraak gemaakt met Haley. Niet met Haley, met Adam. Die woont in Amerika en Haley in Canada. En die twee die geven daar, hebben dan samen gisteren dat... die activatie gedaan volgens die Zoom, in die Zoom meeting. Dus en nu hebben we afgesproken een Zoom meeting te doen, zodat er bij mij die blokkade vanaf gaat en dat ik inderdaad dat kan connecten met die andere planetenstelsels, weet ik het. Ik ga het zien. En dus dat is in ieder geval de bedoeling, want dat voel ik dat dat nodig is. En hij zei ook van ja, dat voelt ook zo. En Haley zei dat ook. Ja, want ik kreeg daar gisteren ook verschillende dingen door waar ik me mee moet verbinden. En er werd ook gezegd, en dat was best wel frappant, tijdens deze activatie gisteren, tijdens deze Zoom-meeting, werd er ook gezegd van ja, we gaan deze week met jou werken. De Arcturians, de Mantis-energie en de Dragon-energie. En dan biedt Adam aan van, we zullen beter een Zoom-meeting houden, want via dat inspreken, dat werkt natuurlijk niet. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat zal verlopen en wat daar naar voren komt. Als ik dan in die healingen van Haley heb ik van de week eentje gehad. Toen schreef ze van, wie wil er een healing? Toen heb ik me opgegeven. Ik zeg, ja, stuur maar wat. En dat was best wel heftig. Voor haar zelfs nog. Want dat was, al die energie wat daar vrij kwam voor mij. Dus dat was wel heel bijzonder. En dat is zo fijn als je elkaar kunt helpen. Want ik geef dan natuurlijk, ik maak readings voor hun. En dat is dan heel fijn als je elkaar kunt helpen zonder jaloers of zonder. Allemaal alleen maar positieve energie. Positieve energie en dat is fijn. Maar genoeg gekletst, even dat was de intro over die lichtkaarten. Petra heeft natuurlijk ook die lichtkaarten gedaan. Petra doet ook, als ik me niet vergis, lichttaal. Dat heb ik in ieder geval bij haar gelezen. Maar goed, ik ga eens een kaart pakken. Nou, er valt er al één uit. De droom. Dromen verbinden je met het heiligdom van je ziel. Met de kosmische staat die ziel... met de kosmische staat die ziel was lang voordat er een bewust ego was. Op deze volgende stap van bewustzijn wordt je wereld groter en ervaar je dat je op ieder lager niveau slechts droomde. Dus er komen heel veel nieuwe dingen nu naar voren. Voor jou, wat je dus nu gedroomd hebt, dat gaat zich dus nu manifesteren. Dat gevoel krijg je erbij. Als jij bezig bent met een droom, dan gaat dat ook nu stromen. Gaat dat ook nu uitkomen. En als ik dan naar mezelf kijk, dan denk ik van, ik wil dit gewoon uitbreiden. Ik wil dit werk gewoon sowieso blijven doen. Want het is mijn passie. Dat is waarvoor ik... Ja, dat vind ik gewoon fijn. Atlantis. En het is grappig. Ik had van de week kaarten voor mezelf getrokken. Daar had ik ook de Atlantis-energie. Een herinnering van Atlantis brengt oude maar geavanceerde kennis omhoog in je bewustzijn. Je bent een visionair die reizend door de tijd oude kennis in een nieuw jasje kan steken. Om in deze tijd voor het grote goed in te zetten. En dat is... Oh, wacht. Dan krijg ik een appje. Wacht even. Er kwam even een appje ertussen van mijn dochter, want die wil pruiken lenen. Dus dan moet ik even straks naar kijken. Het is carnaval, hè? Dat weten jullie, hier in Limburg. En als je dan 1 jaar niet gevierd hebt, nou, de bedoeling is dat ik in ieder geval ga. En
Ja, in ieder geval even daar terug op komen. Je gaat dus dingen inzetten voor het grote geheel. Hier gaan dus dingen stromen. Vanuit de Atlantis-energie komt heel veel oude kennis naar boven. Het kan zijn dat er bij jou het lichtwerken naar boven komt. Het kan zijn dat er in het grote geheel, heb ik ook het gevoel, dat er bij heel veel mensen iets naar boven gaat komen van oude kennis die ingezet mag worden. Het kan natuurlijk in het klein, nou, dat hoeft niet in het grote zijn. Dat hoef je niet naar buiten toe te brengen. De laatste kaart is sterrenstof. Ik lees het even voor. We zijn sterrenstof en dus een deel van de sterren. Deeltje sterrenstof, maar de hele herinnering aan wat is. Als reiziger uit het heelheidsveld vertegenwoordig je alles tegelijkertijd. Er is niets groters buiten jezelf. Jij representeert het grote. Dus dan heb ik het gevoel dat je eigenlijk mag weten dat jij een onderdeel bent van eigenlijk alles wat ook zo is. Dat je dat ook gaat voelen. En dat je meer in je eigen kracht gaat komen. En die lichtcodes, wat dus hierop staan, die tekentjes, dat is waar ik me dus ook nu mee bezig hou. En, en sowieso qua healingen in de praktijk heb ik dat ook nu al meegemaakt. Dat door die handbewegingen van die we de lichtcodes horen, die energie, die healing is zo krachtig. Dat is gewoon ongelooflijk. Zelfs ik sta er versteld van dat het mogelijk is. En dat gewoon in één keer alles opgelost kan worden. Je moet het wel van tevoren aangekeken hebben. Het is niet zo van als je nog helemaal niks aan je karmische stukken hebt gewerkt. En ze nog niet met je verstand hebben begrepen. Dan kan ik het ook niet weghalen. Dat is natuurlijk logisch. Maar als al heel veel dingen bekeken zijn. En er zijn nog bepaalde stukken waar je niet bij komt, die onbewust liggen, dan kan ik je daar wel bij helpen. En dan gaat het ook heel snel opgelost worden. Goed, welke sterrenstelsel ondersteunt dit hele stuk? Wacht. Dat is Anka. In dit transmuterende Phoenix-sterrenlicht kun je voorbij een actuele kwestie kijken en de grotere context zien. Negatieve energie wordt hervormd. Laat je op in het bronlicht om met vernieuwde geestkracht jouw potentie te leven. Ik zal het even kijken. Dus je mag meer in je positieve energie komen, je bronkracht. En bij Anka, wat staat daar? Oh ja. Dat is het vissen. Nou, daar gaan we sowieso in het vissentijdperk. Of, vissentijdperk, zeg maar. Het stukje vissen gaat dadelijk komen. Want, daar had ik iets van gelezen van die energie. Ik weet het even nou niet op mijn hoofd. Maar, dat maakt niet uit. De helderste ster in het sterrenbeeld Phoenix staat voor transformatie, transcendentie. Loslaten of veranderen, zodat transformatie kan plaatsvinden. Pionier, ambitie, roem, valkuil, haast leidt tot verwoesting. Ja, haast is zelden goed. Ja, ik weet het. Maar goed. Maar dat is wel wat je graag wil. En of je nou nu roem wil of niet, wat heeft ook sowieso niks te zeggen. Maar het wel dat je iets gaat doen, dat je je droom gaat volgen. En dat jij in jouw transformatie gaat staan voor degene die je bent. Daar ga ik nog een krachtdierkaart bij pakken. Oké. Oké, welke krachtdierkaart mag jou daarbij begeleiden? Wat zijn er twee? De Jaguar. Ik leer je om je onzichtbaar te bewegen door zowel de aardse als de spirituele wereld. Door met moed en wijsheid je innerlijke dimensies te verkennen, herwin jij je kracht en kun je anderen begeleiden op dit pad. En soms moet je dus even onzichtbaar zijn. Even van de radar af. Wat ik dus ook gedaan heb vorige week en de week daarvoor. Dat je even de tijd voor jezelf neemt. Even pas op de plaats. En dan hervind je je eigen energie weer. Zo is dat ook bij mij gegaan. En nu stroomt het gewoon op alle vlak. En ben ik daar gewoon heel blij mee. Het stroomt op werk en mijn eigen persoonlijke ontwikkeling. Met die light coach natuurlijk nu. Daar ben ik gewoon heel blij mee. En dat vind ik leuk om te doen. We gaan het zien. IJsvogel, ik kom je laten zien dat je kunt stralen op jouw unieke manier. Door een flitsende verschijning te zijn en kleur te bekennen, blijf je trouw aan jezelf en jouw pad. Anderen ontwaken door jou. Dat is wat ik dus net aangaf. Als je dat lastig vindt, zoals ik dat nu heb, met die light language spreken. Ik weet dat ik daar ergens iets mee moet.
Maar goed, dat is natuurlijk een dingetje. En als je daar je kop boven het maaiveld uitsteekt, ja, goed, dan kan dat ook een andere kant op werken. Maar dat is natuurlijk weer iets wat je mag overwinnen. En we gaan even kijken. Heeft ze hier dezelfde achterkant? Oh nee. Oké. Staat op de mensen op. Oeps. Nou, dat is snel. Neushoorn. Ik leer je halt te houden om af te stemmen op jouw innerlijke wijsheid voordat je in actie komt. Dat is voor mij een heel goed. Dat had een paar weken terug voor mij eigenlijk. Was dat nodig geweest? Oh. Ja, niks meer aan te doen. Met inzet, kracht en realiteitszin overwin je obstakels en krijg je alles gedaan. Voor mij het uiterste, de middenweg is vaak handiger. Ja, dan moet je wel net even met je verstand erbij zijn. De rog. Oh, dat zijn er twee. Ik laat je ervaren dat zelfliefde de basis is en dat je van daaruit bewust met verbindingen kunt aangaan. Anderen kunt helpen of helen. Met jouw eigen dans en door te delen wat essentieel is, creëer je doorgang en draag je bij aan een betere wereld. Nou, dat is inderdaad zo. Dat zelfliefde de basis is, dat is voor alles. Ook in de tweelingzielrelaties is zelfliefde de basis. En hier staat dan met jouw eigen dans. Ja, ga dansen. Kijk, dat is in ieder geval de planning met carnaval. Dat gaat gebeuren. Maar ga dat dan thuis doen. Als je nergens naartoe wil, kunt of gaat. Dan zul je merken dat jouw energie een stuk lichter wordt. En dat je je een stuk beter voelt. Althans, als je dansen leuk vindt. Maar ga dat doen waar jij plezier in hebt. Dat is in ieder geval de boodschap daarvan. De kraai. Ik raad je aan jouw levensenergie beter te beschermen. Je ziet wat er werkelijk speelt. Bent zowel hulp als strijdvaardig. Hebt briljante oplossingen en staat op tegen onrecht. Breng je boodschap wel met tact, want dan komt die over. Als je je energie zelf wil beschermen, dan is dat natuurlijk altijd heel goed. Ik zal achteraan de video posten van die beschermings... die aura beschermingssets wat ik heb. Ik heb er nog een paar op voorraad. Maar dat helpt heel erg goed. Daar leg ik ook in die video uit hoe je dat moet gebruiken. Maar het is wel heel goed om je energie te beschermen. Kijk, en als je van bovenaf wel kunt zien wat er allemaal speelt, is het natuurlijk wel... en je staat op tegen onrecht. Ik kan er absoluut niet tegen. Dus daar ga ik echt op 200 of zo. Als iemand niet eerlijk tegen mij is. Of als iemand... Daar hou ik niet van. Om het zacht te zeggen. Uit te drukken. Zacht uit te drukken. En dat is in ieder geval wat jij dus ook mag doen. Breng je boodschap wel met tact. Daar kom je het verste mee. Dus ga staan voor jezelf. En kies wat jij wil. Moet nog iets anders erbij? Nee. Over niet. Nou, dan was dit het. Kort maar krachtig. En ik wens jullie heel veel succes. Ik zal deze kaarten natuurlijk vaker gaan gebruiken. En dan ook gewoon als ik de camera anders omzet. Maar dat moest nu even zo. Dus ja, en als jouw gidsen zeggen van dit is even nodig nu. Dan moet dat maar. Hè. In ieder geval wens ik jullie een hele fijne dag. Hele fijne avond. En ja, veel plezier. Namaste.